Ja, wat doet Henrik Vervelsen in Benidorm? We hebben deze locatie uitgekozen omdat we hier samen met TV Oranje Clips een nieuwe video hebben opgenomen. En dit is de video van mijn nieuwe single Het is zomer. Benidorm hebben we op Google Maps opgezocht naar mooie locaties. Wat betreft het strand, zee, vrolijke mensen. Met name ook wat oudere mensen moet ik eerlijk zeggen. Maar we hebben de beelden geschoten zoals ze dat dan noemen. En ik kan melden dat wij binnenkort de videoclip dat die te zien is bij TV Oranje. De winter is gezellig. Een beetje sfeer, maar zomers vind ik het toch heel prettig om lekker in de zon te zingen, maar ook aanwezig te zijn. Heerlijk. En zeker hier in het mooie Benidorm. Want het is nu 11 uur 's avonds een beetje. En het is nog heerlijk. Ja, een klein flesje aan, maar we zitten in het voorseizoen. Het is gewoon heerlijk. Het duet wat ik met Hein heb uitgebracht is in Weert geboren. Daar hadden wij de nacht van Johnny Hoes. En daar sprak ik Hein. Hein die ken ik natuurlijk van de Spitfires. En we hadden elkaar al eens vaker gesproken. En het leek me heel leuk om de plaatjes van hem, waar hij heel bekend mee is geworden, in een medley vorm te maken. En zodoende is eigenlijk de Spitfires medley ontstaan. En het is toch weer iets wat ik in de boeken kan schrijven als duet. Jacques Herp, Henny Thijssen, Hein van de Spitfires. We zijn er met de volgende bezig, maar dat vertellen we nog niet. Wat er in 2016 nog op stapel staat is een hele mooie ballad. We gaan eerst deze zomerplaat natuurlijk lekker promoten en het land in. Maar ik hoop zeker dat er in 2016 nog een mooie ballad komt. Als het weer wat kouder wordt, een mooie ballad die eigenlijk al geschreven is door Frank van Etten en die Martin Sterke weer gaat bewerken.